De Flyers met de Schotse coach Hirschi op de tribune begonnen ze een min onder wedstrijd. Het leek wel of de ploeg dacht dat het vanzelfs wel goed kon zoeken. De instelling doodde net. En dus kunnen de Kemphanen voor het eerste gevaar zorgen. Het schot van de blauwe line wordt net goed verwerken terug de goalie van de Flyers. Hilbert reageert attent en Teunissen met de 0-1. Keeper Caesar is net attent genoeg, jouwt de rebound way en Bob Teunissen, hij zet de Kemphanen in de eerste minuut al op voorsprong. De Flyers wekker zoen je denken, maar ze blijven slap spelen. Zo hier maar eens. De paas samen tussen twee Flyers spelers terug en Hagemeyer, maar nou laat Caesar zien dat er wel keeper kan. Heel mooi de eerste periode dan. Brent Party bouwt de onval op. Paast subliem op Michael Nason. Maar goalie Matt Anthony kan dit schot pareren. Eindelijk het eerste kansje voor de Flyers. Dan de powerplay van de Vensters. Hagemeyer moet naar de strafbank. Brent Party. Gordon stiert vrij, krijgt de paas. Het slapshot, dat wordt kreken. Maar op een nij Anthony met een knappe reflex. De Flyers komen dan wat beter in de wedstrijd en hebben op een nij een man meer op het ijs. Gordon, de paas op Party. Krijgt de paas weer om. Het schot, nou de rebound en de actie van Paul Vincent. En hij scoort de liekmakker. Paul Vincent, waar oorzoenjes is. Keeper Anthony met de rebound loslitten. Er staan 3 Flyers klaar om in te zitten, maar het is Paul Vincent die het docht. Is dit dan de ommekeer? Nee, het bloot slap en de Kemphanen krijgen op een nieuwe kans. Maar nu laat Caesar zien dat er wel knap keeper kan, want oors hier het Samar 1-2 weer kennen. Dan de tweede periode. En na een donderspeech van coach Hirschi leek het wat beter te gaan met de Flyers. Hier weer het schot van Erik Landman. Even later op een nieuwe Flyers, Jamie Fisher. Hij liet de puck kwijt eruit, maar herovert hem. Pakt hem nog eens. Zet goed terug, komt maar het schot. Maar op een nij is het keeper Anthony die de puck pakt. Zij wordt er in de tweede periode net scoort en gaan we over naar de derde periode. En die begint met 2 spelers op een strafbank. En dus een kans voor Eindhoven. Hier het slapshot. Maar keeper Caesar pakt hem weg goed. Subber, de man van het schot. Erik Landman dan, brengt de puck op. Liek het te pasen op Michael Nason, maar shit zelfs. Hij scoort net. Zo bloot het 1-1. Op een de Flyers, maar Bekkeringen levert de Samar in. En dan is het Ramal die terugriet. En tussen de leggers van Caesar terug de 1-2 op het boord zet. Maar in schijnbeweging speelt hij Wilson uit. En tussen de leggers van Caesar terug zet hij de Eindhovenaren op voorsprong. Ramal. En nu zullen de Flyers dan echt matten. Want bij verlies passeren de Kemphanen op de ranglist. Bert van der Braak, maar hij scoort ik net. Waard nog even op een stik tikken. Dus koer net scoren. Dan de Kemphanen. Dimitrik met het schot. De rebound. En Robert Maas, hij shit de 1-3 in het net. Oer en uit voor de Flyers zo'n je zitten. De rebound. En Robert Maas tikt hem oer de zittende keeper Caesar hinnen. De Flyers bezieken je dan nog een tijd te keren. Ze helden de keeper van het ijs. Maar het binnen de Kemphanen die het slotakkoord hebben. Want Borislav Subber maakt het een zanaamde empty netter. Zet daarmee de 1-4 einstaan op het boord. En drukt de Flyers verder in de dip. Ja, dat zou je wel zeggen. Hè? Nou, we hebben 2 wedstrijden verloren. En volgende week maar weer hard trainen. En dan volgende week de 3 wedstrijden. Gaan we hopelijk verandering inbrengen. We zitten in een klein dipje. Maar we weten allemaal wel wat we kunnen. En we hebben goede resultaten gehaald tot nu toe. We zitten nu met 3 wedstrijden op rij verloren. En we hebben donderdag en vrijdag weer 2 wedstrijden. En we moeten laten zien dat wij toch bij de eerste 2, of misschien de eerste 3 thuis horen.